Voorlezen we vergiet ding. Maar na dembe wroko so tranga mek tide de ja so wan bigi wroko pe if ministerie a instantie die wala mala sabi. Lothar Biervliet en Gerlinda Leidsman voeren de gepensioneerde wrokoman terug naar de actieve dienstjaren. Elke maandagavond 7:30 via Radio SRS Suriname 96.3 FM en www.radiosrs.sr. Wantaki nanga ouro brokomang nanga uma fusranang. Goed, goedenavond luisteraars. We zijn wederom vanavond in de studio met het programma Wantaki nanga ouro brokomang nanga uma fusranang. Vanavond hebben we in de studio meneer Sinester. Meneer Sinester, wilt u zich voorstellen aan onze luisteraars? Ja, goedenavond luisteraars van dit programma en deze studio. Ik ben Erik Sinester. Ik word 2 oktober aanstaande in 2021, 70 jaar jong. Ik ben op Land van Dijk geboren aan de Theodorenstraat en heb mijn jeugd doorgebracht in een minder sterke sociale wijk die toch wel heel veel prominenten in Suriname heeft afgeleverd. Ik denk aan onder andere meneer Schillevoort, meneer Assen, meneer Meijer, Ewald Meijer, die minister van Onderwijs was. Dat soort mensen zijn voortgekomen uit Van Dijk. En veel meer hoor, ook sportmensen. Vanuit die achtergrond, komende uit een lagere sociale klasse, opgevoed in een niet rijke wijk. Ja. Sociaal minder bedeeld en toch vanuit een sterke ouders gaan voor je ontwikkeling. Nou, ja. Ik ben van huis uit andragoog en dat is een gedragsdeskundige en organisatiedeskundige. Zijn studies die ik heb gevolgd naast het maatschappelijk werk. Heel leuke studieperiode heb ik gehad in studietijd. Leren. En ben op mijn 20ste, dacht ik, of mijn 19e, bij de politie gegaan. En ben gebleven tot mijn 23ste. Daarna naar Nederland gegaan. En vervolgens teruggekomen. In 2003 op verzoek van de regering. Wij monden van minister Gils om het korps te ondersteunen. En dat heb ik met ontzettend veel plezier gedaan en genoegen. Ja. Omdat een droom die ik had als MULO-leerling tijdens de rellen in 1967, ben je als scholier, MULO-scholier en tiener op de straat om te protesteren tegen het beleid en de gang van zaken, weinig besef van politiek, maar toch wel het gevoel van er moet iets veranderen, het kan niet, dat ding kan zo niet doorgaan. En kijkend naar het optreden van de politie toen, maakten we als groepje vrienden op de postscholen afspraak, wij gaan bij de politie om het gedrag van de politie te veranderen, want dat kan niet. Zoals ze optreden tegen scholieren, dat is barbaars. Dat dachten we toen. Ja. Let wel, ik word 70 nu. Ik heb het over toen ik 16, 17 was. Okay. Toen vonden we al. En we zeiden, wil je de politie veranderen, dan moeten we massaal solliciteren, bij de politie gaan werken en de zaak van binnenuit veranderen. Ik denk dat ik van die groep de enige ben die overgebleven is en dat ook daadwerkelijk heeft proberen te doen. En aanzetten daartoe hebben gegeven. Goed. Mijn motivatie bij de politie was om de politie van binnenuit te veranderen. Dus vandaar eigenlijk dus gesolliciteerd bij de politie. Ja. Bij de politie gekomen. Opleiding, politieman geworden. Wat heeft u allemaal gewerkt? Ik begon in mijn opleiding, en dat mag ik nu zeggen op deze leeftijd, begon ik voor de inlichtingendienst te werken. En die zaten toen aan de Gravenstraat. En ze hadden mensen die je vaak op de motor of fiets door de stad rijden. En dan hadden ze mensen die zij runden. En ik werd gerund door een inspecteur van de inlichtingendienst.
En het leuke wat ik vond, Ja. is als je een vergadering of een meeting had bezocht. Op dit moment ben je nog niet in uniform op straat, dus niemand weet dat je bij de politie zit. Hij zit in een meeting en de meeting wordt gestaakt en iemand roept, maar voorzitter, weten we zeker dat de politie hier niet zit? Weet je, dan zit je daar en je weet dat je een verslag moet maken van die meeting, van die manifestatie of die vergadering die avond en de volgende ochtend aan degene die je run moet geven. Oké. En dan vraag je je af in zo'n meeting, hebben ze me herkend? Weten ze dus? Dat zijn momenten waarop het door je hart snijdt. Nou, ik heb wel de plaats gepoetst. Ja. Sommige momenten. Ik denk van, ik ga liever weg hoor, zonder een verslag. Dan dat ik kies van voor ja, de Ja. malontie voor ja. Ja. Maar daarbij, dus als recruit, daarna bij de surveillancedienst, het oude bureau van politie aan de waterkant. Vervolgens gedetacheerd naar Derdrijweg. Dat bureau werd toen nieuw geopend. En Derdrijweg heb ik gezeten in de, wat we daar noemden, de onderzoekdienst en verkeer. En surveilleren dus op de Quattaweg, op de verkeersmotorfiets, dienstmotorfiets. Om het verkeer in de gaten te houden en in goede banen te leiden. En daarna ben ik naar Nederland vertrokken. Maar de bedoeling om terug te komen natuurlijk. Ja, dat was een belofte die ik deed aan de korpschef toen. Malige korpschef of waarnemend korpschef was het, de heer Walker. Ik moest voor medische en persoonlijke redenen weg. Een jaar ziekteverlof en onder behandeling in Nederland. En ik zei hem, meneer Walker, korpschef, zei ik ga weg, maar ik beloof u één ding. Ik kom terug om dit korps te veranderen. Ik vond toen de begeleiding die men moest geven, dienen te geven aan politiefunctionarissen. En vooral als ze in problemen waren, dat die ondersteuning en die begeleiding ontbrak. En ik vond dat ik daar iets aan kon bijdragen. Ook omdat ik van huis uit al als kind heel sociaal gevoelend ben. Ja. Helpen van anderen. Dat is met de paplepel ingegoten, denk ik, van mijn grootouders en mijn ouders. Dus die inborst heb je om te helpen. Oké. En als je merkt dat je ergens bent waar er geen hulp wordt geboden aan hen die dat behoeven, dan denk je van oké, hier is het braakliggend terrein. En het eerste wat ik deed in Nederland was een 4-jarige opleiding maatschappelijk werk volgen. Oké. Met specialisaties als groepen begeleiden en jongeren begeleiden. Ja. Daarna heb ik 2 jaar op de voortgezette opleiding agogisch beroepsonderwijs gezeten, dus het vervolg op een 4-jarig HBO. Agogiek. En daarna ben ik andragologie op de universiteit gaan doen en rechten. Rechten heb ik op een gegeven moment gelaten, want het 2 studies tegelijk. En met een 40-urige werkweek. Ja. Ik zat ook bij de politie in Nederland, waar ik het beleid moest coördineren. Nou, dus ik liet rechten maar liggen en heb andragologie afgemaakt. En dat deed ik in de hoop na mijn doctoraal te kunnen promoveren tot doctor in sociale wetenschappen. En daar kwam ik ook hiervoor terug naar Suriname. Oké. Maar toen ik voor de keus werd gesteld, ga je voor je promotieonderzoek, waarbij jij de enige bent die voordeel hebt, behalve een stuk dat je schrijft, Ja. een boek waar mensen uit kunnen leren. Of ga je voor het opleiden van politiemensen die op dit moment jou nodig hebben om een opleiding op te starten. Het zijn er 75 met hun gezin erachter. Nou had ik de keuze gauw gemaakt. Met pijn in mijn hart wel heb ik gezegd, oké, dan moet het promoveren. Maar rusten, ik kies voor die groep politiemensen met hun gezin erachter. Want dan heb je veel meer bereikt. Om even dit te komen. Hoe was het toen als jonge zwarte man om te studeren in Nederland? Nou, hard, maar in een aantal opzichten is het zwaar. Je werk, ijzel, sneeuw, winter en kou. De afstand, als je buiten Amsterdam woont. Ik woonde in Zaanstad, daar heb ik mijn hele leven gewoond in Nederland. Dan moet je naar Amsterdam reizen en voor je werk en voor studeren. Je komt in een klas met
alleen maar witte mensen. De enige zwarte, of in mijn geval soms met 2 of 3 zwarten in een klas. En je hebt, op het moment dat je op die school gaat de eerste dag, Ja. zeg je tegen jezelf, hier ga ik 4 jaar zitten. Ja, ja. En die 4 jaar, als je begint te denken aan die 4 jaar, dan moet je, denk ik, in mijn geval dacht ik aan eindstreep. Ja. Ik weet niet wat er gaat gebeuren, maar mijn jaar de voorjaar is. Ja, ja. Datzelfde had ik ook toen ik naar de universiteit ging. Gelukkig, je kreeg een 2-fase structuur, dus de universiteit ging van 6 naar 4 jaar. En ik had zoiets van, de voorjaar is me ook klaar. Ja. Maar ik ga mijn doctoraal halen. Maar het is pompen. En toen ik studeerde, had ik, wat ik dan noemde, je moet heel sterk gedisciplineerd zijn. En zaterdagavond is er dan een feestje in Zaanstad, Caribbean Combo. Maar maandag heb je een tentamen. Ja. Dan kan je kiezen, je studeert zaterdagavond thuis, zondag, en maandag ga je tentamen maken. Of je gaat na zaterdagavond naar het feestje. Maar vanaf het moment dat je weer thuis komt na het feestje, ga je niet meer slapen, ga je studeren, want je gaat naar het feestje. Ja. Maar je moet dat tentamen maken maandag. Zeker, zeker. Dus dan had ik die discipline. Als ik gezondigd had met een feestje, dat ik dan de volgende nacht niet sliep. Zoiets zat van. En dat zei ik ook heel hard tegen mezelf. Erik, dan zeur, ayuga dansen is niet toch? Studeer in Nabucco. En solliciteren, maar doorzetten. En tijdens mijn studie ben ik steeds gekomen met innovatieve zaken. Ja. Kijk, mijn sociologie leren op de HBO of op de VO of op de universiteit vanuit de theorie van westerse sociologen of psychologen is geen kunst, die boeken zijn er. Ik heb altijd aan de docenten waar ik ook studeerde gezegd, heb je zwarte literatuur gelezen? Als je het hebt over filosofen, heb je Fanon gelezen? Heb je Illich gelezen? Het zijn mensen die de wereld bekijken vanuit een ander perspectief dan jullie westerse. Ja. En de westerse sociologen of filosofen. Ja, ja. Nou, als je dat element kan bijbrengen en de docenten nemen het over en pakken het over en voor hen is het ook dan een eye-opener om vanuit een andere invalshoek naar de wereld en de samenleving te kijken, dan is het wel lekker studeren, ja. Maar ik heb altijd gestudeerd met het oog op wat zal de markt zijn op mijn gebied straks? Ja. Of wat kan die markt zijn? Ja, ja. Of met jouw deskundigheid, waar kan je die kwijt? Waar kan je die verkopen? En het is me aardig gelukt. Goed, na uw studies behaald te hebben, heeft u ook gewerkt in Nederland, in het korps? Nou, het was en werken en studeren. Oké. Ik ben gevraagd door de burgemeester van Amsterdam toen, Van Tijn, om bij de politie te komen. En dat kwam nadat ik als voorzitter had mogen fungeren. Mij was de vraag een discussie tussen de politie en de minderheden, de allochtonen in Amsterdam toen, te begeleiden. Een discussie. Hoe is de relatie, hoe ervaren allochtonen, zwarte mensen zeggen we soms, Ja. mijn term, ook tijdens mijn studie. En die discussie heb ik voorgezeten tijdens een conferentie. Heftig, behoorlijk druk bezocht. En toen had de politie zoiets van, deze kerel moeten we hebben. Mij werd dus gevraagd om de Amsterdamse politie te helpen met het implementeren, het uitvoeren, in en uitvoeren van het, wat we dan noemden toen het minderhedenbeleid. Zwarte mensen bij de politie krijgen. En niet alleen binnenhalen, maar ook binnenhouden. Ja. En dat betekent dat je dus op 2 fronten moet werken. Bij de groep die je binnen wil halen, maar ook bij de groep die binnen is. Ja. Om de groep die binnenkomt binnen te houden. Ja, ja. Het is een heel mooi, maar wel complex vraagstuk. En dat heb ik gedaan als coördinator, directeur minderhedenbeleid. En op dat moment benaderden andere korpsen, Den Haag, Rotterdam, Eindhoven. Die benaderden Amsterdam met het verzoek
om mij uit te lenen om hun te adviseren over het in gang zetten en in gang houden van het minderhedenbeleid. Ja, ja. Zwarte mensen bij de politiale en die ook binnenhouden. Maar dat is een verhaal op zich, is een ervaring op zich leuk geweest. En het is me gelukt het minderhedenbeleid goed in te voeren en de ontvangende groep erop voor te bereiden dat het binnenhalen van vrouwen, Surinamers, Antillianen, Marokkanen, Turken, Nederlanders van die afkomst, Ja, ja. dat het niet betekent dat je klaar bent, maar dat het dan pas begint. Het is een heel traject welke je in gang moet zetten en in gang moet houden. Met deskundigheid en met intelligentie vooral. Ja. Maar dat is echt je zou een apart moment moeten hebben om over die ervaringen in die periode te praten. Maar ik heb dus het minderhedenbeleid in Amsterdam mogen voeren. We hebben de prijs voor het best gevoerde minderhedenbeleid van Nederland, toen als Amsterdamse politie, gewonnen. Dat is in 2087. En we werden bekroond met een kunstwerk van de kunstenaar Carillo. Dat is nog op het hoofdbureau van politie. En de dag waarop die prijs werd uitgereikt, werd ik bevorderd tot algemeen adviseur van de korpsleiding. En was ik coördinator minderhedenbeleid af. De rest moest overnemen. Ja. Ik werd adviseur van de korpsleiding. Dan komen we nu naar Suriname. Dan komt hij terug naar Suriname. Ja, dan kwam ik in 2003 naar Suriname op verzoek van de regering om te helpen bij de reorganisatie van KPS. Ja. Nu had ik KPS nooit gelaten. Ja, ja. Ik was niet in KPS, ik woonde in Nederland, werkte in Nederland, maar het contact met KPS heb ik altijd behouden. Ja, ja. En waar ik kon ondersteunen met materiaal vanuit Nederland, nou, dan werd het op de post gedaan en dan werd het naar hier toe gestuurd. En dat waren veelal functionarissen vanuit mijn periode of ouder, mensen als Bruinder, Bureau, die waren dan ouder als ik, maar het waren mensen uit mijn, hoe moet ik het zeggen, tijdsfase. Ja, ja. Dus ze zijn dan nu hoger in rang. En je hebt dat contact blijven behouden. En je zit in Nederland in de branche, zij het vanuit een andere invalshoek. Dus die relatie was er altijd. En ik kwam er, maar met de ervaring die ik had opgedaan en de studies die ik had genoten en de kennis die ik had van het korps, vond ik dat we moesten werken naar een ander soort type politiefunctionaris. Ja. Action flexibility en social sensibility. Ja. Ik ga het nog een keer zeggen. Action flexibility Ja. en social sensibility. Optreden waar het moet, maar het sociaal aspect niet uit het oog verliezen. Ja, ja. En je omgeving niet wegdenken. Je bent in een gemeenschap. Maar het korps was sinds de staatsgreep van 80, was KPS in feite onthoofd. Kader was overgrote deel weg. En eigenlijk, en dat is niet vanaf toen, tot nu. Er moet worden gewerkt aan de opbouw van een nieuw korps. Maar toen ik kwam, ja, dat is dan, als je dat zou zeggen, dan was dat aan Dovermans oren gezegd, werk aan een nieuw korps. Dus het enige wat je kon doen was een aantal nieuwe elementen toevoegen aan het reeds bestaande. Ja. En de zaken waar ik aan de basis van heb gestaan is de buurtmanagers, Ja, oké. Ja, ja. dat instituut, het opstarten daarvan, de bikers unit, Ja. waarvan ik veel medewerking heb gehad van inspecteur Soeklal, Ja. die heel goede contacten had in Nederland, of heeft nog steeds. Maar goed, de bikers unit, de afdeling Human Resource Management, want nou, dat is in feite mijn ding. Als maatschappelijk werker, als andragoog, als organisatiesocioloog, dan zijn dat soort zaken, HRM, Human Resource Management, en HRD, Human Resource Development, Ja.
Nou, dat is dan iets waarvan ik denk dat moet er komen in het korps. En met de hulp van vele andere collega's, hoor, ik noem hoofdinspecteur Redang, Chilipsi, Vieira, alle anderen daaromheen, hebben we een afdeling HRM, korpschef Braam, toen opgezet. Met externe deskundigheid. En wat ik leuk vond, was om het politiebericht, je weet de opsporingsberichten van politie of het Openbaar Ministerie, die werden opgedeeld in een aantal categorieën. De kenmerken. Precies. En één was ras. Wie heeft die beroving gepleegd? De persoon is van ras Creool, ras Hindustan, ras Javaan. En ik vond dat ding niet kloppen. Dus ik kwam terug, ik ben naar de afdeling gegaan, forensische opsporing. Daar zat hoofdinspecteur Manster. Ja, toen TOAD. TOAD. Technische opsporing als kennisdienst. En ik heb hem gevraagd of hij dat woord ras wilde weghalen. Omdat in mijn opvatting we etnische groepen in Suriname hebben, maar geen rassen. We hebben één mensenras. En verschillende etnische groepen. Nou, hij was meteen voor te vinden, dus naar de administratie gelijk. En dat woord ging eruit. Ik ben de volgende ochtend naar de waarheid gegaan en gevraagd of ze het woordje ras wilden vervangen met etniciteit. En dat was een van de dingen die ik had kunnen doen zonder een grote publieke maatschappelijke sociale discussie. Weet je, sneaky het woord ras weghalen en etniciteit daarvoor. Nou, dat is gelukt. Maar het korps zelf, als je het mij nu vraagt vanavond, we moeten een nieuw korps maken. Dit korps, dat is een niet aan zijn tijd aangepast korps. En zoals een oud-inspecteur, commissaris van politie net zei, Rob Brewster, de politie is een repressief naar binnen gekeerd apparaat. We moeten een politie maken met een sociaal gezicht en een hardheid van een corrector, handhaver en corrector. Maar dit korps zullen we opnieuw moeten opbouwen, meneer Bevelit. Als we even gaan, u heeft enkele zaken opgenoemd die door middel van uw inzet zijn bewerkstelligd. Dat van de surveillanten, was dat ook van u? Ja, nou, nee, was het die opleiding? Ja. Nee, toen ik uit Nederland kwam hadden we 137 hulpagenten in het korps. En niemand kon mij verklaren waar ze vandaan kwamen. Nou, men wist wel natuurlijk waar ze vandaan kwamen. Ik bedoel, waarom hadden we 137 hulpagenten nodig? En wat was hun loopbaanperspectief? Ik heb toen voorgesteld en in gang gezet, met behulp zeker van meneer Cadogan en anderen, om die hulpagenten in een verkorte opleiding te zetten. Maar mensen die al jaren dienden. En een opleiding te geven waardoor ze een nieuwe loopbaanperspectief kregen in het korps. Namelijk van een zebra-streep naar een V-streep. Dan ben je agent van politie. En dan kan je carrière maken. Als hulpagent gaat dat moeilijk. Nou, dus daar begon het mee. Een verkorte opleiding. Vervolgens was het de opleiding aanpassen aan tijds, plaats en omstandigheden. En gewoon aan verschillend inzicht is iets wat ik altijd roep. Waarom zou je een burger 12 maanden in een school opsluiten en denken dat hij daarna die 12 maanden een goede politieman of vrouw is? Waarom zou je een burger tot 25 jaar de kans geven om bij de politie te komen? Terwijl je meneer Beevliet, die 35, 40 is, levenservaring, rijpheid, de kans ook moet krijgen om bij de politie te komen. Waarom hebben we die restricties? Dus dat soort zaken, dat soort barrières, daar ben ik tegenin gegaan. En ik vond dat de politieopleiding een afwisseling is van theorie en praktijk. En met zeker Leroy Cadogan, Henry Seedorf,
is het ons gelukt een opleiding te starten waarbij je dus de eerste 4 maanden op de school zit in het opleidingscentrum voor theorie. Dan 4 maanden de praktijk ingaat en daarna 4 maanden terugkomt naar de opleiding. Om de 2 momenten, de 2 eerste 4 maanden in de laatste fase van die 4 maanden bij elkaar te brengen en dan te kijken wat je geleerd hebt ervan. En in dat kader kocht ik 60 fietsen en ik vond dat de politie op de fiets op straat moet. Dus de recruten die gingen op de fiets vanuit verschillende stations de straat op. De politie moet zichtbaar zijn voor de burgerij. Was mijn adagium. En je leert op straat, je leert niet door op bureau te zitten. Dus dat was het bikersproject van de opleiding, niet van de bikers unit. Vanuit die bikersopleiding, althans vanuit dat bikersproject van de opleiding, is de bikers units is die gaan ontstaan. Meneer Sinester, is dat de tijd? Ja, is niet onze bondgenoot. Gaat heel snel. Dan ga ik terug naar, als ik hier wat zaken heb opgezomd en dan kijken we naar, dan komt dus toen u 60 jaar bent geworden, dan moest u eigenlijk, dus als we zeggen, met pensioen gaan, En hoe was dat bij de politie? Want u moest dus met pensioen gaan, maar door uw capaciteit en ervaringen, moet ik het zeggen, dan werd u toch misschien doorgehouden. Hoe is dat gebeurd? Nee, ik heb mijn pensioen krijg ik vanuit Nederland hoor. Ik heb geen pensioen. Nou, natuurlijk heb ik in het begin pensioen opgebouwd. Maar ABP, Algemeen Burgerlijk Pensioenfonds in Nederland, heeft mij dienstjaren van Suriname overgenomen. En ook nog verdubbeld, want het zijn dan tropenjaren. Zo gek was die koloniale tijd. Maar goed. Maar ik zeg altijd, fysiek ben ik met pensioen. Want als ik in mijn hangmat wil gaan liggen, dan ga ik in mijn hangmat liggen. En dat doe ik vaak. Daarom vraag ik mensen, ik zeg nog karmi vergadering voor stuurroemante, want dat met doite. Ik heb hard gestudeerd, hard gewerkt, nooit een luie kerel geweest. En nu is mijn pensioen en mijn AOV-tijd, dus daar wil ik van genieten. Maar tegelijkertijd zeg ik, maar mijn hoofd gaat niet met pensioen. Het denken, doordenken, dat gaat niet met pensioen. Het is een machine die eenmaal loopt. Zodra ik zie dat er iets ergens gebeurt, begin ik te denken in termen van oplossingen. En ik denk in perspectief en in aanpak of change. Dus dat gaat nooit met pensioen. We gaan afsluiten. We sluiten vaak genoeg af met iets aan de jongeren. De vraag wordt gesteld van, als we kijken nu, de jongeren van nu op de mensen, dat wanneer we werk gaan zoeken, kijken we nu meestal naar dat geld. Dat geld is nodig, maar eigenlijk liefde meer voor dat werk. Is er niet zoveel meer. Wat wilt u aan die mensen meegeven? Als je niet houdt van datgene waarvoor je gaat en waarvoor je een groot deel van je leven bezig moet zijn, je werk. Als je zeker weet dat je er niet voor gaat, maar voor het geld, laat het dan liever liggen. Want je werk is, van de 24 uur die je hebt, gaan er 8 uren besteed je aan je werk, aan je studie. En als je daar niet van houdt, betekent het 8 uren kwelling. Dus datgene wat je doet en wat je beroep gaat maken, waar je plezier in moet hebben, weet dat het minimaal 8 uren per dag kost. En als je daar geen plezier in hebt, dan kan je nog zoveel geld verdienen, maar Ibero had hij. Dus je moet liefde hebben voor datgene wat je wil gaan doen en geven. En blijf integer en blijf studeren. Goed, meneer Sinester, mag ik u bedanken voor vanavond. Er komt zeker een tweede keer. Dankjewel. En fijne avond. Voorlees u vergiet ding. Mana dembe uroko so tranga mek tide de ya so wan bigi uroko pe if ministerie a instantie die wala mala sabi. Lothar Biervliet en Gerlinda Leidsman voeren de gepensioneerde urokoman terug naar de actieve dienstjaren. Elke maandagavond 7:30 via Radio SRS Suriname 96.3 FM en www.radiosrs.sr. Wantaki nanga ouro brokomang nanga uma fusranang.